De eerste van het nieuwe jaar en daarom ook meteen de hoofdrolspelers van afgelopen weekend aan tafel. De spelers van de 3 Limburgse Zuid-Limburgse clubs. We beginnen met Paul Gladon van Fortuna Sittard, Nick Vossenbelt van Roda en Nicky Soeren van MVV Maastricht. En zo meteen verderop in de uitzending spreken we ook nog met Simon Jansen, vaste waarde bij VVV Venlo. Dat doen we met een beeldverbinding. Goed heren, fijn dat jullie er zijn. Wisselende resultaten, 2 keer verloren en 2 keer gelijk gespeeld. Maar even bij het begin beginnen. Nicky, heb jij al een t-shirt van Nick Vossenbelt? Ik? Of nog niet? Nee, nog niet. Ken je de merchandise van... Ja, ik heb hem voorbij zien komen, de Fox. Ja, de Fox, ja. Ja, dit t-shirt, kun je eens even uitleggen, Nick, wat is dit voor een foto? Waar kijken we naar? Dit was Helmond Sport uit. En toen was volgens mij de eerste wedstrijd dat er weer wat supporters mee mochten komen na de coronatijd. En die wonnen wij met 0-3 uit mijn hoofd. En toen werd een biertje aangeboden vanuit het uitvak. Nou, ik ben niet vies van een biertje, dus die nam ik aan. Daar is toen deze mooie foto van genomen. Ja. En hebben een aantal supporters... een supportersgroep die heeft daar een foto en een shirtje. Ja, Rob Frans is initiatiefnemer. Ja. Die heeft daarvoor gezorgd. Heb jij al een mok of een ook een mok? Een mok. Nee, ik heb nog niks. Dus dat kunnen we regelen naar de uitzending. Ik wacht erop. Ja, het is wel mooi. Ja, ik vind het is wel een eer, denk ik, dat ze... Hè? Ja, superleuk. Een mooie foto. En superleuk dat ze dat Maar die shirts worden echt gedrukt ook en verkocht? Ja, liggen in de winkel. Zijn al uitverkocht, denk ik. Nou, vandaag zijn ze uitverkocht. Ik las nog een artikeltje afgelopen weekend. Dat je als jij je shirtje ruilt bij Fortuna, dan moet je €70 aftikken. Wedstrijdshirt. Ja, volgens mij zijn de eerste 2 gratis. Okay. Of die mag je zeg maar vrij ruilen en daarna moet je er wel voor betalen. Ja, dat is ook wel logisch. Maar. Ja, dus je moet alleen...